feest is overweldigend op de basisscholen van onze Olympische helden. Op de Smaragd in Zwolle hangt de vlag uit voor oud-leerlingen Michel en Ronald Mulder. Juf Joke en Gerda denken met veel plezier terug aan de broers. Hier zijn ze natuurlijk wel begonnen, hè? Ja. Ik bedoel, bij de kleuters, lekker bewegen. Maar ze waren wel super fanatiek al. Met spelletjes en alles winnen. En ook nu weer Muldertjes op het schoolplein. Trots als een pauw zijn nichtje Sophie en neefje Lucas. En ook al glipte het goud net door de vingers van Jan Smeekers uit Raalte, op zijn oude basisschool de Rietkraag is hij de grote held. Ik ben de nieuwe Jan Smeekers. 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 Nou ja, Jeanette Smeekers dan. Inmiddels zijn ze in Raalte druk in training om net zo goed te worden als Jan. Hij heeft goud verloren, maar wel zilver gewonnen. Nou, ik was niet echt verdrietig, maar ik vond het ook wel jammer. Ik vond het wel knap dat hij zilver kon halen. Jantje Smeekers, Jantje Smeekers, Jantje Smeekers. De oranje mutsen met rood en blauw, hè? Ja, we moeten het klein beetje verwerken, hè? Dus dat betreft, ja, dat vind ik gewoon superleuk. Die